Een hele goeie joen en welkom bij de laatste aflevering van Clipkart Plus voor de simmer. Ik ben joen in de Blokhuis Sparta, want daar is de hele finale van de kleine prijs van Friesland. En waar weet kom ik hier wel de nieuwe Daily Bread chin, want die ben ik hier uiteindelijk iets in kan. En deze band had nou een heel soort succes in het alternatieve circuit, dus waar wit. Maar we doen nog volle meer van de joen in Clipkart Plus. Douwe Talma is juist joen nog bij de man van Blaze of Glory West. Een naaie hype op festivals. Elske de Wal vertelt door haar reden loperervaring. En als alles een beetje mij zit, krijgen we ook nog een sneak peek van de nieuwste clip van Jarretank. En Femke, wat hebben we nog meer? Nou, in Ljouwert werkt een horeca-meewerker met de naam Björn. Hij studeerde in Ljouwert theaterkunsten en waart in een eetcafé oornom als acteur. Nou, hij wij bij Clipkart Plus zien nieuwe single en videoclip binnenvliegen. En die is meemaker door de producer van Frans Bauer. Maar Björn die stelt hem eerst even zelf onder voor. Oké, mijn naam is Björn, ik ben 23 jaar. Ik ben 8 jaar geleden ben ik iemand tegengekomen, heel toevallig op een vakantie in Turkije. En die liep ik tegen het lijf en die zei van zing eens wat in een vol restaurant. Dat heb ik gedaan en zo is het balletje gaan rollen. Ik was 15 en nog ontzettend jong en heel onervaren. En ik wist ook nog niet helemaal zeker of ik het artiestenvak echt heel leuk zou vinden. Want ik had gewoon nog nooit mee te maken gehad. Vorig jaar heb ik besloten dat ik dacht van ik wil nu wel dat er iets gaat gebeuren. Ik wil mezelf, ik vind dat ik zelf nu op een punt ben. Dat ik hoop dat ik verder kan. We zijn op dit moment in Eetcafé Spinoza en hier, dit is het gedeelte waar 1 keer in de maand worden hier spelen hier beentjes of zangers of zangeressen. En soms ook zingende bediening. En daar werk ik al een paar jaar. En dan hebben we gewoon hier altijd het hele bargedeelte en speciale ruimtes waar bijvoorbeeld nu een lijkkist staat omdat we hier ook moorddiners doen. Dus het is een beetje luguber, maar er is niks engs aan. En eigenlijk heeft het bedrijf, maar ook het pand, ideale faciliteiten om mijn werk uit te voeren hier. Dus dat maakt het gewoon waarom ik hier wel echt op mijn plaats ben. Tijdens mijn studie hier in Leeuwarden ben ik begonnen met werken hier zo. Toen vroegen ze een acteur. En van een acteur werd ik een zanger ook erbij, want daar kwamen ze al heel snel achter dat ik dat ook kon. En dat is heel erg gaaf om dan eigenlijk wat ik het liefst doe, het zingen, om dat te combineren met het acteren. Laurens van Wessel, daar kwam ik in aanraking door het management. En Laurens van Wessel die is nu misschien wel bekend bij een aantal mensen door de nieuwe cd van Frans Bauer, waar hij mede heeft geproduceerd. En echt te gek. En ik kwam met hem in aanraking en hij liet het liedje horen wat hij voor mij speciaal had geschreven. En dat klikte gewoon heel erg goed en dat voelde gelijk gewoon heel erg goed aan. Dus dat hebben we toen op deze manier uitgebracht. En je merkt nu gewoon dat er van verschillende kanten gewoon best wel heel veel interesse is. En ik wil eigenlijk het liefst gewoon zoveel mogelijk lekker live gaan zingen, laten horen dat ik het kan. Maar goed, mensen moeten eerst denk ik toch horen wat jouw liedje is en hoe of ze dat leuk vinden, ja of nee. Dus het is nu vol promotie en dan gewoon het land door om lekker te zingen. En hier is hij dan, Björn, maar zijn allereerste videoclip Ik laat je gaan.
dat was niet genoeg voor jou. Je stal mijn hart de eerste keer. Mijn wereld draaide alleen om jou. Ik heb mijn les nu wel geleerd, want liefde bleek een spel voor jou. Ik kies voor mezelf, je bent verleden tijd. Je hoort niet meer bij mij. Nee, ik wil niet langer bij jou zijn. Te veel leugens en illusies hebben het verpest voor mij. Nee, ik kan het niet langer bij jou zijn. Ik laat je gaan. Nee, ik wil niet langer bij jou zijn. Te veel leugens en illusies hebben het verpest voor mij. Nee, ik kan het niet langer bij jou zijn. Ik laat je gaan. Het wordt tijd om op mijn eigen benen te staan. Ik ben intussen midden in de blokjes Sparta in Ljouwert bij podium Asterix, dat er dadelijk al hier gebeuren zal. De kleine prijs van Friesland zit op het punt van begin. Maar voordat het zover is, wil ik het mij daar hebben over Daily Bread. Ik zei het eerder al, deze band die is ooit begonnen bij de kleine prijs van Friesland. En wij willen nou een videoclip zien laten van deze band. En die is wat roeger als misschien wend wist van u, maar goed. Omdat het de allerlaatste aflevering voor de simmer is, is dit Daily Bread maar hun nieuwste videoclip Shot the Picture. You can only have it if you pay 75. Maybe 110 when you're not looking so nice. You can only have it if you pay 75. 'Cause my pictures are so awesome, I swear I don't lie. I swear I don't lie. I swear I don't lie. I can do it with a girl within a second or two. I can have food in my bed when I'm not feeling blue. You can have free drinks when you're fine. 'Cause my pictures are so awesome, I swear I don't lie. I can do it with a girl within a second or two. I can have food in my bed when I'm not feeling blue. You can have free drinks when you're fine. 'Cause my pictures are so awesome, I swear I don't lie. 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 And I'm sorry, Mr. Photographer. Did I hurt your feelings? And I'm sorry, Mr. Photographer. Did I touch your soul? And I'm sorry, Mr. Photographer. Did I mock your job? And I'm sorry, Mr. Photographer. Did I not pay you well? Lekker naar de horen met een polsaccent. Toen deze jongen opkwam, dacht ik, wat is dit?
Hij zit in een container. Hij is helemaal sminkt, à la Kiss. En hij heet Pitboer. Eerste vraag die bij mij opkwam. Waarom sta jij in een container? Waarom ik in een container sta, dat is een goede vraag. Kijk, ik sta alleen met een gitaar, dus ik had zoiets van ik moet wel een beetje de aandacht trekken van mensen. En hoe speelt dat nou? Ja, de container speelt goed. Hetgene wat niet zo goed speelt is de gitaar die ik niet meer kon horen. En de smink die in mijn ogen viel. Ja, want mensen denken misschien van wat doet hij nou een beetje gek. Maar hij had heel wat les van de smink. Waarom doe je het dan als je er zoveel last van hebt? Nou, het is de eerste keer dat ik er last van heb. Ik heb nog nooit zoveel gezweet bij een optreden als nu. Ik moet zeggen, het is hier ook wel erg warm hoor. Ja, al gelukkig. Nee, vandaar dat ik zweet. Wat ik eigenlijk wil is, dat heb je vaak in Frankrijk, heb je dat. Dat zijn van die een beetje linkse typetjes die daar vaak spelen. Zoals Charles Trenet had je in de tijd en nog een heleboel andere. Renaud, Brassens, Gainsbourg, een heleboel namen kan ik opnoemen. En dat is in Nederland nooit echt voortgekomen. Dus vandaar dat ik misschien een beetje origineel gezien kan worden. Maar dat ben ik absoluut niet echt. Dus iets dat begon als totale onzin groeit misschien wel uit tot iets heel moois en serieus. Ja, ik weet het niet. Het blijft voor mij onzin, eerlijk gezegd. Maar ik moet maar kijken of het... ik heb geen idee wat het gaat worden. Ik vind muziek maken leuk, dus ik ga ermee door. Het is nou Freetjoen en ik ben in de Blokhuis Sparta in Ljouwert. Maar Douwe Talma is op dit Zuid-onderwijs naar het zuiden van het land. Naar een optreden van Blaze of Glory. Misschien haast wel eens van deze band jet. Ze zien er fantastisch uit, ze hebben broeken op en spelen met blaas- en trommelinstrumenten oude rockhits uit de jaren 70, 80 en 90. Ze begonnen ooit als pauzeact, maar intussen is ze zo bekend dat ze ook als headliner optreden. En ze staan dit hier zelfs op Pinkpop. Just toen winnen ze dus in het zuiden van het land en Douwe Talma die weer erbij. Mooie legging. Mooi. Lekker strak. Blaze of Glory is een band die een bezetting had van een soort met aangepaste fanfare. Wij proberen de essentie van de hardrock vast te lezen met een eigenlijk akoestische instrument. Arend Huisman speelt nou zongt een eer bij Blaze of Glory. Hij is beroepsmuzikant. Ik leid big bands, ik sta voor een koor. Ik speel trombone en sousaphone en op een blauwe meentje snel nog een keer trompet. Ik zong wat en zo proberen we de boterham wat bij elkaar te schrapen. Blaze of Glory is ontstaan uit het huisorkest van het café Vergane Glory. Eerst soul-disco-imitaties en doet ze daar kleer mee wien, woen ze de hardrock wel eens op een leuke manier del zetten. En toen kregen we op een gegeven moment een uitnodiging van iemand bij Mojo die de hardrock en metal in Nederland boekt, op trommelen. Of wij zin hadden om een feestje van hem te spelen. Dat leek ons natuurlijk wel erg leuk. En toen zei ik, god, heb je nog meer leuke feestjes? En toen zei hij van ja, ergens in juni, ik weet helemaal niet meer, 3 jaar geleden, 2 jaar geleden. Man van weinig woorden, zet maar in je agenda. Ik zei, waar is het dan? Ja, Nijmegen. Zo, Goffertpark? Ja. Verder zei hij niks en toen op Google gekeken wat daar ging plaatsvinden. Dat was een nieuw metalfestival, Sony-sfeer. Met Metallica als headliner gingen de geruchten. Dus daar kwam ik mee de kleedkamer in, of de oefenruimte in. Van jongens, voor mij zijn we geboekt voor een heel groot metalfestival. Waar we nog nooit hadden gespeeld onder de echte metalheads. Waar Metallica en Slipknot en Korn op de bil staan. Op de andere kant zal Rammstein beginnen. En dan tussendoor dan komen wij het veld op. En dan zul je al je morgen hier op vallen, omdat bij mij het laatste stuk dat Europe spelen had, dan beginnen we daarmee. En dan die mensen die leeuwen hun eigen net. Nou, wat we serieus proberen te doen is de liedjes serieus intact te laten. Dat is het serieus aan, maar al met al moeten we wel lol erin blijven houden. Blaze of Glory had correct een cd uit, Highway to Hell. Er komt nou een tweede single aan met een clip. Die clip is we maken in Berlijn, dus de ster is een beetje reizende. Intervenus wordt een nieuwe single en er komt ook een clip bij. Intervenus is trouwens een mashup van Enter Sandman van Metallica en Venus van Shocking Blue.
Er zit er nog heel wat op om te komen vandaag deze zin meteen, of net? Ja, er staan een stuk of 40 optredens die er nou. Het meeste in Nederland, maar ik wel aardig wat in België. Als de band nog jam was in Friesland, 28 mei staan ze op het Dobberfestival in Koudem. En wils de jury van de Kleine Prijs van Friesland op dit stuit ont bepalen is hokkerband trok naar de finale van deze editie. Gaan wij naar de radiostudio van Noorderwien. Daar wie jongeres Elske de Wal te gast. Want zij zong de nieuwe titelsong van de film Alle Tijd met Paul de Leeuw. Ze vertelde in Noorderwien over haar allereerste rode loperervaring. Ik hier dat zelfs nog nooit dienen, dus dan komt er op de rode loper. En dan al die fotografen en flitsen en interview daar en interview die. En die is bekend in Nederland en die. Het is heel leuk om dat een keer mee te maken, ja, zeker. En toen zeg ik mezelf op een heel groot scherm, daar draaien ze Chasing the Impossible en stukjes van de clip. En ja, dat is wel heel bizar, hè? Dat is zelf op zo'n mega groot scherm just en iedereen ja, zit in die cel en dan komt ze daar binnen en ik dacht, oh. Ik hier noem eens Kreun ik denk in het najaar of zo. En ik schreef mij in uit Engeland. En ik ben toen naar een viewing geweest van de film. En Job Goschalk, de regisseur, die had het vestkejet. En die zei, ja, dit past gewoon zo goed bij die film. En nadat ik die film zag, dacht ik, ja, het is alsof het een verskreun is. Terwijl dat net zo is, maar ja, dat past gewoon hartstikke goed. This is for everyone who's lost themselves, but this is for those. Ten eerste ben ik heel blij met het vestje zelf, los van de film. Maar het is natuurlijk wel een ontzettend goede opstekker. Altijd ik nog bij een film werd inderdaad een hele première van komt die ik echt in de bioscoop komt. En ja, dat vind ik wel heel luxe eigenlijk. We proberen inderdaad straks op televisie te doen. En de single is op iTunes te downloaden. En ik ben bezig met mijn tweede album. Dus het album Meidje en dit nummer ook opkomt. En dan hoop ik na december dat die uit is. Dus dat ben wel spannend tien. Dus weer de studio ingist en dan weer het hele circus weer op nij eigenlijk. De uitslag van de jury. Say what you want. Lekker naar de horen met een Pools accent. En de winnaar van vanavond is geworden Rosie Lee. Zij gaan door naar de finale 21 mei in Iduna. Rosie Lee gaat dus terug naar de grote finale van de Kleine Prijs van Friesland. En ze staan nou bij mij. Ja, Lokweeske. Wat, sorry? Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Ja. Geen Fries? Nee, geen Fries. Wat doen jullie dan hier? Ja, ik woon hier wel. Maar ja, Oorspronkelijk geen Fries. Maar We studeren hier. wij studeren hier zeker, ja. Wij hebben allemaal gestudeerd aan de Academie voor Popcultuur. Ja goed, we zijn nu wel iets meer verspreid. 2 van ons wonen in Groningen nu. Maar ja goed, 2 van ons wonen in Friesland. Dus, En wat is nou jullie uiteindelijke doel? ja, de wereld veroveren op een goede manier. En van de ene uitslag gaan we naar de oren. Wat wie de meest populaire videoclip van Friesland van de Oranje Wieken. Nummer 3. Make Believe My Home. Take me home, somewhere we can be loved. Nummer 2. Danny Panadero, My Fuck You. Ik heb een hit, omdat er fuck you is hit. Fuck you is hit. Nummer 1. De Montana's, My Way Down.
experience and he wants girlfriend to share. She's enough, he can turn on wrong, she will follow him everywhere. Terrified and excited, she agrees to take the ride on the magic dragon, which will take them all so high. Yeah, she goes way down, way down. She's going way down, way down. She's going way down, way down, way down. Never saw it coming, thought they did raise her right. Even they everything by the books and held her close so tight. Protected from the dangers that are daily televised. The better to see the boy, cause he's a devil in disguise. Still she goes way down, way down. She's going way down, way down. She's going way down, way down, way down. She was so happy just to be with a guy. He was fun to be with and he treated her nice. So it took her by surprise as they pulled her way down. She's going way down, way down. She's going way down, way down. She's going way down, way down, way In de laatste cyclus van Clipka Plus wienen wij te gast bij de cd-presentatie van Jarretank. Dat is ongelooflijk hudde woordske raasrock. En opbrachten zij u op het laatste nipperke van dit seizoen hun nieuwe videoclip Frieske Rebel. Nou, wij binnen beroerd net, dus wij gaan eruit met deze videoclip. Ik zou zeggen, ik ben een Frieske Rebel. En ik hou die del om mij de woorden van Jarretank te spreken. Ik wens je die een hele mooie simmer. En heel graag tot later dit hier. Hoi! Ik wil een grote auto die op benzine ringt. Ik met je mine erop, hoe de brand economie. Kan je aan de hoek horen, rot doet door het op. Dag met dat putten, Chevy is een sport. Ik ben een Frieske Rebel en ik hou die del. Skeur hoe de dikke kop verrekt te snel.